De Stichting Huisartseninstituut Suriname, HISURI, heeft vanmorgen een 40-tal doktersassistenten afgeleverd. Deze hebben een diploma ontvangen na een jaar de opleiding tot assistentarts te hebben gevolgd. Volgens John Goedschalk, voorzitter van het bestuur van Stichting HISURI, kunnen de afgestudeerden een huisarts assisteren in het werk dat ze moeten doen. Dit kan zijn in een huisartsenpraktijk of bij een medisch specialist in een ziekenhuis. En dat ze de huisartsen ondersteunen met alles wat ze geleerd hebben. Zowel het ontvangen van de patiënten, het beoordelen van wie zijn de acute mensen die direct geholpen moeten worden, op een klantvriendelijke wijze, met de administratie van de huisarts, met het uitvoeren van bepaalde verrichtingen kunnen ze ook assisteren. Met andere woorden, de hele organisatie van de praktijk, daar kunnen ze dus de huisarts bij ondersteunen. Er worden natuurlijk refreshment cursussen gegeven. Een paar keer per jaar worden ze opgeroepen om zaken opnieuw te refreshen en eventueel beter scholen wat noodzakelijk geacht wordt. Dan wordt er weer contact met ze gemaakt en dan ondergaan ze dus deze bijscholing. Dat hoort er ook allemaal bij, zodat ze up-to-date blijven in hun vak. Het instituut staat in voor de kwaliteit van de huisartsen en doktersassistentenopleiding en alles wat ermee samenhangt. De kwaliteit van de medische zorg wordt mede bewaakt door nascholingen, accreditatie en registratie. Goedschalk onderstreept dat de nascholingen er zijn, zodat de geslaagden niet aan hun lot worden overgelaten. Maar dat ze dan regelmatig met het instituut nog contact houden. En waar nodig worden dan extra lessen gegeven. En om hun bij te scholen, zodat de kwaliteit gegarandeerd blijft. Ja. Welke andere opleidingen verzorgt het instituut? Het instituut verzorgt ook de opleiding tot huisarts. Dat is bedoeld voor degenen die basisarts zijn of assistentarts, afgestudeerd van de universiteit. En dan kunnen ze dan bij HISURI een vervolgopleiding doen tot huisarts. En dat is dus één ding. En daarnaast worden natuurlijk ook huisartsopleiders die de huisarts die tot huisarts moeten opgeleid worden te begeleiden op de polyklinieken. Dat is ook een activiteit van HISURI. Opleiden van huisartsopleiders. En daarnaast natuurlijk de studenten zelf die afgestudeerd zijn aan de universiteit, die worden dan verder gevormd tot huisarts. De opleiding tot doktersassistent duurt een jaar. In februari wordt de aanvang gemaakt met een nieuwe groep basisartsen die dan zullen worden opgeleid tot huisarts en zal er ook een andere groep van doktersassistenten worden opgeleid.